Ja, Frans, er staan we weer zo'n prachtexemplaar van een putbeeld. Hè. Die zitten toch overal verstopt in onze mooie stad. En hier in Roermond is dat een absolute religieus, cultureel erfgoed. Want die heb je op meer dan 30 plaatsen. Deze die is, zal ik zeggen, ongeveer waar de put geweest is. Je weet dat toen de waterleiding kwam, toen is de hele puttensituatie veranderd. Maar de Mariabeelden op de plaatsen waar ongeveer die waterputten waren, die zijn gebleven. Oké, maar Frans, hij zit een beetje in een hoekje. Hij zou best een beetje uitgelicht mogen worden van mij. Of dat een geldkwestie is geweest, dat weet ik niet. Maar ik hoop een beetje erop dat hier binnen, waar we een kelder even kunnen bekijken, dat hier binnen waarschijnlijk ook nog een link ligt naar die eventuele put die hier geweest is. Maar dat zullen we misschien niet weten, maar dat is wel een logische gevolgtrekking. Want heel vaak is de put in de nabijheid van het Mariabeeld wat het water beschermt. Het Mariabeeld wat ook ervoor zorgt dat wij naar de kapel gaan, naar Onze Lieve Vrouw in het Zand. De putverenigingen die gaan daar een kaarsen toe brengen. Maria is kortom de beschermer van de putten in de stad. Wil je het volledige item bekijken? Ga dan naar een van onze kanalen.